Ja, hebben jullie dat ook gezien? Bij Op 1? Nou. Wat wanstaltig zeg. Wat stuitend onsmakelijk gewoon. Daar zaten ze dan, die vier leiders. Heb je ze gezien? Die vier gasten van de regeringspartijen. Die mochten daar gewoon bij Op 1. Mochten die gewoon ongestoord gewoon aan hun straatjes schoonvegen. En nog een beetje reclame maken. En een beetje uit de nek gaan zitten wauwelen. In plaats van die vier mensen, die Hermans en dan zo'n paternotte. Wat een badjas is dat zeg. En die andere, die Zegers. Ook zo een. Met zijn vrome koppie. Gadverdamme nog aan toe. En die Heerma van het CDA. Maar die partij die bestaat bijna niet eens meer. Maar ook geen enkele vraag van die Op 1 figuren. Niet één. Die zegt van, nou ja, luister eens even. Jullie bestaan bijna niet meer. Want VVD verliest 13 zetels. D66 is gehalveerd. Dat CDA, die verliezen de 10. Er zijn er maar 5 van over. En zo gaat het maar door. Maar geen enkele vraag. Niks daarover. Allemaal een beetje hele voorzichtige plaagstootjes. En zij mogen maar wauwelen en doen van, ja, we hebben wel een beetje gestunteld. Ja, tuurlijk. En we hebben wel een beetje lopen knoeien af en toe. Ja, maar we hebben ook heel veel goede dingen gedaan. Welke dan? Ja, welke goede dingen? Er is gewoon één opeenstapeling van ellende. Hebben ze voortgebracht, die hele coalitie. Eén grote puinhoop hebben ze ervan gemaakt. En die mogen daar dus maar ongestoord hun hachie redden. Want dat waren ze aan het doen. Ze waren hun hachie aan het redden, vrienden. Ja, want ze weten wat er aankomt in maart. Ze weten dat Nederland klaar is met ze. Ze weten dat het afgelopen is. Dat weten ze gewoon diep van binnen. En toch, oh, wanhopig. Gaan ze daar zitten en toch maar proberen om het goed te praten. In plaats dat ze onder die tafel van Op 1 waren gaan zitten. Gewoon eronder. En roepen mea culpa en sorry. En neem ons niet kwalijk voor al het gepruts en voor alle ellende. En nee, niks van dat al. Asielbeleid. En nu energiebeleid. Maar nee hoor. Geen enkele sorry. Niks van het al, vrienden. Nogmaals, het was heel erg onsmakelijk.